Ja, goedemorgen. Ja. Ja, we moeten afstand houden, hè? Ja, dat weet ik. Dat Oh. klopt. Ja. Oh. Ja, dat is zo. We kunnen gaan Limburg spreken. Als het moet kan ik wel Twents praten, maar daar heb je natuurlijk niks aan. Twents! Ja, als dat moet wel. Maar ja, dan kun je geen, dan verzorg je er geen bal van. Nee, en om nou Limburgs en Twents tegen elkaar te gaan praten, dat wordt heel raar, denk ik, hè? Ja, het komt wel dicht bij elkaar hoor. Dus, Ja? nou ja, als Gronings moet, geeft ook nog een beetje. Hoe zeggen ze dat ook alweer eens? U komt weg uit... Ik ben een Saks. U komt weg uit Twente? Twente. Ja. Ja, ik ben een tukker dus. Hè. Een Ja. tukker? Een tukker, ja. Ja, ik ben een tukker. Als ik weer zo'n tukker zie, vol met bier en sympathie. Dat klopt precies. Lente in Twente. Ja. Nee, alle gekheid op een stokje. Hoe komt een tukker hier terecht? Nou, ja, door geluk eigenlijk. Ja. Ik heb geluk gehad in mijn leven. En ja, ik heb dit eigenlijk niet verdiend, maar gekregen, zeg maar, bijna. Ja, dat vind ik leuk. Dit is u zomaar in de schoot geworpen? Ergens wel, ja. Vertel. Ja. Ga dat... vertel. Wat u kwijt wilt, kijk, hè? Mijn schoonmoeder die overleed en daar kregen we 3000 gulden van. 3000. En ik was gewoon aan het werk en ik denk, ja, wat moet ik met die 3000? Die hadden die helemaal niet nodig, zeg maar, ja. Dus, en ik denk, ja, nou laten we er maar eens mee. Dus, ja, huizen was toen, die kosten helemaal niks, hè. Over welke tijd praten we nu? 19... Wat was het? Het was 1969 ongeveer. Oké. Dat was dat. Maar binnen een jaar ging dat. Dat ging echt binnen een jaar. Want voor die 3000 was er dus iemand in Zeeland, die had in Nijmegen een huis. En die had die getaxeerd voor 11.000 gulden. Losstaand. Ook nog. En ja, nou dat klopte dus niet. Want hij woonde in Zeeland en dat huis was veel meer waard. Dus ik kocht het huis en die verkocht ik 18 dagen later verkocht ik dat voor 18.000. Dus ik had gewoon geld verdiend. Maar die 18... Dus u kwam van Zeeland naar... Nee, die kwam van Zeeland. Ja, die kwam in Nijmegen en die stond gewoon in de krant, stond die vent. En dat huis, dat klopte gewoon niet. Die prijs klopte nergens. Dus ik ging daarheen, ik kocht dat beneden, zeg maar, ja. Ja. En ik verkocht het ook. En hoe ging dat weer? Dus dat ging met... U kocht het voor 11.000 en u verkocht het... 18.000. 18.000. Ja. En dat ging heel snel. Dat was... met hulp van iets... Maar in ieder geval was 18.000. En dat ging dus... en toen had ik op een gegeven moment... Zet er tussen. Ik had op een gegeven moment... dat ging allemaal zo snel. Want toen had ik dus... Er was dus iemand... Die verhuurde dus 4 woningen daar. En... Hebben we het nu over Nijmegen? Is nog steeds Nijmegen. We zitten nog steeds in Nijmegen. Want ik woonde daar, dus ik hield het gewoon een beetje... Ik vond het allemaal raar. Maar wacht even. U bent een tukker. Ik ben een tukker. U zat in Zeeland. Ja, nee, die man uit Zeeland, die dus in Zeeland, dus die zette dat gewoon in de krant, die woning. En die woning was veel te goedkoop. Oké. Die woning klopte, die prijs klopte niks van. Nu snap ik het. Ja. En daar kocht ik heel snel. En het ging ook heel snel weer weg. En nou, vandaar dat je dus van... Dat ging dus heel snel weg. Ja. En... Met een dikke winst? Toen had ik dus in plaats van 3000, toen kwam er dus 6 bij, had ik dus 9000, zeg maar. Toen had ik 9000 gulden dan, ja, want ik had er dus... Volgens mij 10. Want hij vroeg 11 en u deed het voor 18 weer weg. Ja. Dus dat was 7 plus 3 is 10. U had 10.000 gulden. Ja, klopt. Oké. Maar toen stonden daar in de krant... Oh nee, want toen werd ik dus wakker. En toen... Ik denk, laat ik deze huizen te koop vragen. Gewoon, dat kostte ook maar, ik geloof 7 gulden of zo. Zo'n advertentie was zo weinig. En toen was er iemand, die schreef dus... Hij had dus 4 huizen had hij te koop. 4 huizen had hij daar te koop. Ik dus naar die mensen toe. Ik zeg, als ik die huizen koop... Ik zeg, want ik heb er wel zin aan. Dan... Ik zeg, maar als er klachten zijn, moet hij nou zeggen. En ik zeg, want als ik dat eenmaal heb, dus dan... want ik was bang voor...
kijk, en die kosten, die mensen zijn zo gruwelijk beschermd. Ik had helemaal geen geld verder. Ik had alleen dat en dat ik dat kwijt was, wat ik dat kwijt zeg. Ja. Ik had geen ondergrond verder. Hè. Maar u kon toch geen 4 huizen kopen voor 10.000 gulden? Ja, dat zat zo. En toen ging ik daar naartoe en toen vroeg hij 28.500 voor die 4 huizen dus. Hè. Ja, de huizen waren, heb ik echt geen bal bij, want die waren verhuurd en verhuurde huizen waren niks waard. Oké. Want ze gooien dan, die brachten ook maar 65 gulden per maand op. Dus als er iemand de gootsteenstuk had, dan was hij een jaarsalaris kwijt, of meer. Dus iedereen bleef daarvan af. Oké. De huizen waren vies. Uitgeleefd. Nee, echt niet. Echt een mooie huizen. Oh, mooie huizen. We keren echt niks aan. Oké. Dus, hoe ging dat? Ik ben zo benieuwd hoe we uiteindelijk die bescherming van die huizen was veel te sterk. Veel te sterk van die mensen. Dus een van die huizen, er was er een. En toen was een van die mannen, die ging ik naartoe. Hij zei, ja, ik heb een cafetaria en ik ga in januari verhuizen, zegt hij. Aha. Ik zeg, nou, dat is leuk. Ik zeg, want als ik dat nou koop, ik zeg, dan krijg je van mij 1000 gulden. Als je niet tegen de verhuurder zegt, dat je gaat verhuizen. Want er kwam een huis leeg, ja. En dan werd het huis 2 keer zoveel. Ja, dat klopt dus. Dus ik kocht dat op een gegeven moment voor 25.500. Dus al die huizen? Ja, 4, ja. Oké, en er zat nog een cafetaria bij ook? Ja, nee, die ene die woonde daar, in dat huis, maar die cafetaria. Oké, die had een goed. cafetaria. En die ging verhuizen. Dus in januari ging die dan verhuizen. En dat kwam enorm goed uit, want het was dus een nieuw boekjaar. Ja. Ik zat voor die belasting te kijken. En ik denk, ja, je moet zo belasting gaan betalen als je zijn neuzen gaat handelen. En dat, ja, goed, dat staat er zo tegenaan, zeg maar. En ja, het was dus januari. Maar dat ben ik dus met een notaris, een makelaar gaan doen. Ik denk, dat moet goed dichtgetimmerd worden. Aha. Dus en toen hebben we contracten opgemaakt. Als hij dus in januari, dan kon hij dus dat... want ik verkocht dus 2 huizen daar, die zaten boven elkaar. Oké. Ja, 2 van de 4 heeft u dan weer meteen verkocht? Ja, want ik kon er niet in verkopen, dat mocht toen nog niet. Oh, Dus, oké. toen was dat die grond, alles wat op die grond stond, dat hoorde daarbij. Dus ik verkocht er dus 2 voor 28.500. En Oké. ja, maar nog 2 huizen over. Klopt toch? Ja. Die had gewoon over. En dan ben ik naar die mensen gegaan. En dat waren de mooiste, maar echt machtig mooi ingericht en alles tot en met. Ben ik naar die mensen gegaan. Oh nee, dat ging nog niet. Ik dus adverteren weer. Ik denk nou, als ik die weer kwijt, die moet kwijt hè. Ja. Ik wil geen muizen hebben. Ik wil echt geen huizen hebben, dat wou ik dus niet. Dus ja, iemand die 4 huizen koopt, maar eigenlijk geen huizen wil hebben. Ik wil Goed. geen huizen. Nee, u wilde keiharde valuta hebben. Geld hebben, ja. Geld, ja. Oké. Dus ik zette een advertentie in de krant. En toen er belden daar mensen op van... ja, die wouden dat dus kopen. En die wouden dat ook betalen. Maar dat waren dus... ja, die zitten nog in Nijmegen hoor. Dat was van de NSB van vroeger was dat. En er zit, tegenover de Radboud zit altijd nog een huis met zwarte vlaggen en zo. Maar dat volk die zit nog steeds in Nederland. Maar toen ben ik naar die mensen toe gegaan. Die zeiden, ja, ik laat het zien. Ik zeg, maar die mensen willen dat kopen. Ik zeg, maar dan gaat u het schip in. Ja, want die jagen je eruit. Dat zie je nou. In Massa is dat ook gebeurd, hè, na die tijd. Maar dat wou ik dus niet. Ja, moet iedereen zelf weten. Ja, dat is toch gebeurd, daarom zijn die huizen toch zo duur, of niet? Maar dan word ik toch gewoon uitgejaagd. En daarom is het allemaal in handen gevallen van, ja, onderwereld, vind ik zelf dan hoor. Ja, zo kijk ik tegen de wereld aan. Maar ik heb het dus verkocht. Oké, dus dat interesseert me ook allemaal niks wat die anderen doen, maar zelf dus u heeft 1 huis verkocht aan NSB'ers? Nee, die wou ik juist niet. Oh, die wou ook dus, maar daarom ben ik nog naar die mensen toe gegaan. Ja? Ik kon dat zo verkopen. Ik zei, ja, maar dat wil ik liever niet. Ik zei, ik heb liever dat u dat koopt. En dan krijgt u daar voor 15.000, kan u dus die 2 kopen. Oké, dus u wilde niet aan NSB'ers verkopen, dus die heeft u verkocht aan die andere mensen, maar voor minder? Die er al wonen, ja, voor 15.000. Dat had ik ook betaald, hè, met de kosten erbij. Dus ja. Oké, dus u was op zoek naar geld, maar u heeft ook het hart op de goede plek. Dat was de moeilijkheid. Meneer, dat is altijd de moeilijkheid bij mij geweest. Hè. Maar dat soort dingen kan ik dus niet. Nee. Dat zou ik ook niet graag willen. Dus, hè. Maar daarom... Maar was u even...
was u ze toen allemaal kwijt? Ja, toen was ik ze allemaal kwijt. Toen was u ze allemaal kwijt. Ja, Oké. want En toen dat had was in januari zo mooi. Oh god, ik kreeg van de gemeente, in december kreeg ik dus bericht van die... Ja, ik had dus die huizen gekocht en die ene kwam dus leeg. Maar er moest dus een crepeergeval in. Ja, dat wist ik van tevoren, want ik had met die man afgesproken... Wat voor een geval? Een crepeergeval. Wat is een crepeergeval? Ja, iemand die dus met alle geweld een woning moet hebben. Net zoals nou die asielzoekers en zo, die moeten dus... Hè? Of daklozen die ze van, wat is het, Den Haag naar Heerlen willen verhuizen. Ja, dat soort dingen, ja. Ja. Dat is, je had helemaal niks over die huizen te vertellen. Maar gaan we vandaag nog meemaken dat u uiteindelijk hier terecht komt? Ja, dat klopt wel. Want u had een zak met geld. Ik had een zak met geld, Oké. maar ik had een afspraak met die man dat hij begin januari eruit ging. En Dat dan crepeergeval, en dan ja. op dat moment moest hij dus in het huis dat afspraak had gemaakt. En hij zou niks tegen niemand iets zeggen. En dat klopte dus, want de gemeente wist dus dat natuurlijk niet. Dat huis, die kwam wel vrij, dat wisten ze wel, maar die wisten niet dat ik die afspraak had. Oh. Dus het huis mocht nooit leeg komen. Dus degene die daarin zat, die had ik dus €1000 beloofd. Gulden. Van 1000 gulden, Ja? oh ja, gulden was Ja? het. Als ze niks zouden zeggen tegen de verhuurder, maar ook tegen niemand verder. Dus dat hij in januari, hij kreeg die pas op het moment dat hij eruit ging. Dus hij ging eruit, hij kreeg 1000 gulden en die andere die ging erin. Oké. Dus de verhuizer stond klaar. Dus het huis is nooit leeg geweest. De gemeente kon me niks maken. Nee. Slim. Ja, dat was dus het geheim.